Als je kijkt naar de hinderlopen vormgeving en ambacht, dan zien we dat als iets van zoveel jaar geleden. En dat komt eigenlijk omdat het stil is komen te staan op een gegeven moment. Er is op een gegeven moment een moment geweest dat de hinderlopen vormgeving en ambacht en alles wat er omheen kwam kijken niet meer verbonden was aan een maatschappelijke ontwikkeling. En daarvoor was het wel. Eigenlijk komt de hinderlopen schilderkunst en de hinderlopen ambacht komt allemaal voort uit maatschappelijke ontwikkelingen. Dus het feit dat hinderlopen een handelsstad was geweest waar heel veel materialen en producten uit de hele wereld bij elkaar kwamen. Die kwamen bij elkaar. Mensen vonden bepaalde dingen mooi, andere dingen minder mooi. Maar het werd een soort mode. Mensen gingen dingen met elkaar combineren. En daaruit ontstond hinderlopen klederdracht. En dat gold dan als typisch hinderlopers. Maar eigenlijk kwam het uit China, uit Japan, uit India. Er waren allerlei windstreken waar dat allemaal nieuwe invloeden bij elkaar gekomen. Dat is eigenlijk heel grappig. Je neemt iets aan als typisch ik. Terwijl het eigenlijk typisch allerlei mensen around the world is die samenkomen in ik. En dat vind ik ontzettend interessant aan. Want dat doen we eigenlijk continu. Onze hele identiteit is een soort lokaal iets. We zijn, omdat we vergelijken ons met de buren. Maar ondertussen hebben we invloed uit de hele wereld. Nu misschien nog wel veel erger dan in de tijden van hinderlopen. Ook daar ontwikkelen identiteiten zich continu. This is alright. So heavy, right? I'm here. Lift it up. Put it, store it on here. Oh, okay. Well, maybe you can walk. Okay, we got it. Okay. Well, this is the hardest part. We fixed it. Good job. The best way to let you see a little bit an indication of the colors, we got 4 basic colors. You see, for instance, the acrylic color, this one. And we walk on the engine part. I know you want to have this straight and plain wood. It's very nice. I show you some painting what's almost similar. I give you some samples of hinderloper motifs. And the bird, we call it the paradise bird, because it's for the hinderloper sailors a very important symbol of their traveling all around the world and hopefully coming safe home. And that's why they saw in Indonesia and India the paradise bird, and it is a symbol here in Hinderlopen. It's just like a silent wish that they would come home again. These flowers will connect in the wood what we do here. We keep it in plain wood. Ik ben een Arcanthuskrul. Iedere keer komt het weer om in het sneeuwwerk en die meubels. En ja, in Scandinavië komt het ook weer om. En de bloemen komen ook allemaal weer om. Dus dat is eigenlijk het begin van het de Hilper meubels en het Hilper sneeuwwerk. En daarna het schilderwerk uitkomt. Het voornaamste dat we de Hilpers vroeger op vaten, weer dus dat we Scandinavië en dat we Sint-Petersburg, Rusland. Dus ik denk dat dat echt gewoon van vroeger is, dat mensen dus bij hem komen en dat het toch wel weer met hem te maken heeft. Dat we toch overal te verhaal zijn geweest. Vroeger al. Dus ja, het heeft allemaal met de scheepvaart te maken. When I started making these engines, sculptures, it all sounds quite cheesy in a way. It's not easy to keep things open. And the mixing of cultures, hence of viewpoints, of relationship to time, to love, to, to spirits. All this hopefully allows for, so let's say a reawakening. Anyway, the cynicism has to end.
we should work on the dogma. To build a new relationship with with technology or with our production means is about simply removing dogma from it and bring affect back in. We noticed with the porcelain coming from Harlingen that it actually comes from the Mediterraneans through by way of Al-Andalus. That maybe the Hindeloper painting were connected to Sweden and to Maghreb as well, and so on and so forth. So there's been so much feeding into what the Hindeloper background of this part of the Netherlands is, that in the end, this represents that quite well. Steer your way past the ruins of the altar and the mound. Steer your way through the fable of creation and the fall. Steer your way past the palaces that rise above the rot, year by year, month by month, day by day, thought by thought. Steer your heart past the truth that you believed in yesterday, such as fundamental goodness and the wisdom of the way. Steer your heart, precious heart, past the women whom you bought, year by year, month by month, day by day, thought by thought. Doucement, pas trop fort s'il vous plaît, vous êtes fatigué. Pas tout le monde qui dirige, ça marche pas. Ça c'est con, on aurait pu éviter ça. Moi quand vous êtes comme ça, tous ensemble en train de pousser, ça va jamais. Surtout quand c'est la fin de journée. They whisper still the ancient stones, the blunted mountains weep. It's bad news. Very bad news. As he died to make men holy. Okay. We'll see. No, I'm not crying. Make things cheap. And say the mea culpa, which you probably forgot, year by year.